Het zijn niet alleen de besturen, maar het zijn ook nog eens een keer de mensen die daarna recht hebben op een hoge uitkering. Een uitkering niet zoals jullie dat hebben, maar een wachtgeldregeling die behoorlijk riant is. Snijden, wegsnijden die handel. We praten over niks daar in die provinciale staten. Het kost bakken met geld. Als je dat helemaal gaat berekenen, dan kom je uit op een miljardenkostenpost alleen al voor ambtenaren om die bestuurslaag in stand te houden. We hebben het nog niet eens over die ambtenarenlaag, waarvan ik zeg, daar moeten we behoorlijk in snijden. Maar die ambtenaren, die hoef je niet weg te halen als je die bestuurslagen weghaalt. Die ambtenaren kun je laten resulteren onder het Rijk uiteraard. Nou, zie je, hier zei wel werd er zelfs versteerd. Het ben wel zijn eigen woorden. Alleen nog, maar het opheffen van de bestuurslagen, daar ben we het net mee eens. Is dat realistisch, hè? Nee, ik denk dat het op stuit net realistisch is. Want er is ook een regel en wetjouwing die het straks zin houdt. Dus wat Hero Brinkman wil, is net mogelijk.